vader naar 4 verlaten. Ik denk niet dat ik heel veel ga vloggen vandaag. Ik zal eventjes laten zien als ze opstapt. En dan denk ik dat ik niet heel veel ga vloggen. Want we willen haar ook gewoon alle aandacht geven en het schip laten zien en zo. Dus ja, dan denk ik dat ze het vloggen vergeet. Dus ik zal sowieso eventjes laten zien waar we varen en hoe ze opstapt. En dan ja, kunnen jullie dat zien. Verlaten aangekomen. Rory is net van woord af. Super leuk dat ze mee kwam varen. Ik heb het niet gevlogd. Want ik had zoiets van, weet je, alle aandacht voor haar en dat we het kunnen uitleggen en alles. Maar ze had wel echt een super, super leuk cadeautje bij zich voor ons. Dus dat ga ik straks even uitpakken wat er allemaal in zit. Allemaal lekker. Dus dat vond ik echt super leuk. Super leuk dat je erbij was, Rory. Dat je met ons mee bent gevaren. En we zullen de foto's zien. Ook hebben we een andere spotter gezien die ook foto's heeft gemaakt. Dus ben je er nieuwsgierig naar, ga dan zeker eventjes naar de website van ons. En dan kan je daar de foto's vinden. Nou, we gaan nu wachten tot we hier kunnen gaan lossen. Dat is morgen. Dan gaan we hier lossen. En dan gaan we heel snel weer terug naar Friesland. Want dan gaan we onze ruimen uitspuiten. Verf afspuiten. En dan opnieuw de ruim muren, zeg maar, in de vloer opnieuw verven. En dan hopen we weer aan de reis te zijn. Ook weer een beetje prachtig. Dan hopen we weer aan de reis te zijn. Dat we kunnen gaan laden vrijdag. Of donderdagmiddag. Want dan zijn we weer laat gereed. Dus dat is dan eventjes twee dagen ongeveer. Dat we dan even tussenuit zijn. En in die twee dagen kan ik ook allemaal dingetjes regelen. Ook nog moest regelen. Pakketjes opsturen en zo. Dus ja, dat gaan we sowieso doen. Er zit een stukje banaan tussen mijn tanden. Dus dat gaan we sowieso doen. Ik ga je morgen hier de omgeving verder laten zien hoe het hier eruit ziet. Want de Pietercampagne is begonnen vorige week. Dus ga ik je ook even laten zien hoe dat allemaal in het werk gaat en hoe dat allemaal uitziet. Want dat heb ik, ja, ik heb dat vandaag gewoon niet gedaan. Omdat we wilden allebei gewoon een beetje Roelie de aandacht geven. En het laten zien hoe het in elkaar zit en zo. En dan vind ik het gewoon niet gepast om daar tussendoor te gaan vloggen. Dus vandaar dat je dat niet hebt gezien. Maar ze is echt mee geweest. Dus vandaar, dat ga ik je morgen laten zien. Ik ga je morgen ook laten zien hoe krap de bruggetjes waren en hoe alles eruit zag. Dus dat ga je morgen van mij zien. We gaan nu, het is nu 4:10, dus ik ga lekker naar beneden toe. Pak ik eventjes mijn telefoon en mijn laptop erbij. Ga ik eventjes op Instagram en Facebook zitten, je weet het wel. En dan is Klaas denk ik wel weer terug van Roelie naar buiten brengen. En dan gaan we even denk ik Netflixen en dan vanavond samen eten koken. Want Klaas had een leuk idee voor het eten, dus dan gaan we samen koken. En dan ja, gaan we weer verder Netflixen en dan gaan we slapen en dan gaan we eindelijk lossen. Dus ik zou zeggen, jullie zien mij morgen weer als we aan het lossen zijn. Doei! Het is vandaag dinsdag en ik ben vandaag wakker geworden met heel veel huiduitslag. Dat kan het bijna niet zien denk ik, maar heel mijn arm is gewoon helemaal gloeiend en hier ook. En mijn lip was weer opgezet, terwijl gisteren heb ik de arts gesproken telefonisch. En die gaf mij aan dat ik mijn medicijnen mocht verhogen. Dus dat hebben we nu ook gedaan. Ik hoop dat het zo meteen echt zak. Ik heb me wel een beetje gewoon aangekleed vandaag. En mijn haar in de staart gedaan. Want ja, ik wilde gewoon vandaag een leuke dag van maken. We zijn aan het lossen in 4 verlaten. We hebben net ook controle gehad van provincie Friesland. Die hebben even de papieren gecontroleerd. En de machinekamer hebben ze gecontroleerd.
Dus daar zijn we nu ook vanaf. Ik heb het niet gevlogd vanwege privacy en al die dingen. Maar we hebben die controle gehad. We zijn nu weer verder met het lossen. En als we zo meteen leeg zijn, gaan we naar Lemmer toe. Waar we ongeveer, we denken, 7, 8 uur vanavond aankomen. En dan gaan we morgen de ruimen uitspuiten. Dat het verf af is. En een stukje al in de verf zetten. Dus dat ga ik je morgen ook sowieso laten zien. Maar vandaag ga ik je laten zien hoe we hier dit haventje uitvaren. Want het is nogal krap. En de brug is heel erg krap. Dus ik ga het je laten zien. Want dat heb je gisteren niet gezien. Dus ja, daar neem ik je mee. Dan neem ik je daarmee in mee met het als we hier vertrekken weer. Ondertussen laat ik eventjes mijn camera op. Ik ben bezig geweest met mijn vlog hier. Die staat nu ook online. Dus die ga ik zo meteen even promoten op mijn Instagram en zo. En dan zien jullie me straks weer. We zijn bijna leeg. En ik ben zit echt beneden op mijn laptop. Zoals je kan zien. En ik ben even de YouTube reacties al aan het beantwoorden, want anders kom ik daar gewoon niet aan toe. Ook wilde ik nog eventjes iets vertellen wat ons heel erg dwars zit. Dat hebben wij het weekend, hadden we dat een beetje meegemaakt. Je hebt AIS en je hebt dan ook Marine Traffic en Findship op je mobiel. Kan je downloaden en dan kan je zien waar een schip is, want een schip heeft een AIS systeem en daardoor ja, kan je dat dus gewoon op je appje zien en dan zie je precies waar we varen. Dat is echt super leuk dat het er is. En dat je even mijn... Wat ik dus wilde vertellen is dat je AIS hebt en daar kan je dus mee... je hebt een appje op je mobiel, Marine Traffic, of op de computer. En dan kan je dus zien waar we varen en wat we precies eigenlijk doen. En dan kan je ook foto's aan toevoegen en alles. Hartstikke leuk dat het appje is ontwikkeld. Alleen wij merken heel erg dat onze privacy er aangaat. Want als wij bijvoorbeeld, ik zeg maar wat hoor, in Rotterdam liggen, dan komen de mensen in Rotterdam bij ons langs. Van ja, we zagen dat je hier lag op AIS en dit en dat. We hadden het afgelopen zaterdag hadden we het ook. We varen de sluis in Lemmer en een broertje van Klaas die kwam aanrijden om even gezellig bij ons langs te komen. Wat we natuurlijk helemaal niet erg vinden, maar we merkten wel, hij had ons via AIS gevolgd en hij wist dus dat we daar de sluis in gingen. En ik zie ook vaak bij reacties staan van ja, ik hou jullie elke dag in de gaten waar jullie zitten en jullie maken best wel afstanden en dit en dat. En het is helemaal niet erg dat jullie ons volgen, maar ja, het benauwt je soms wel omdat je gewoon, je hebt gewoon geen privacy. Want als we hier zo meteen weggaan en hier verlaten, dan weet ik zeker dat heel veel mensen dus alweer weten dat we dus in de Lemmer liggen en dat de mensen dus ook langskomen op de Lemmer. Van ja, ik heb je in de gaten gehouden en dit en dat en zo. En dat, ja, dat benauwt gewoon heel erg. Van prima dat je ons in de gaten houdt. Ik hou soms ook wel schepen in de gaten van waar ze dan ongeveer zitten. Of weet je wel. Maar niet zo ernstig dat ik denk van oh, ze liggen in Rotterdam. Ik ga daarheen of iets. Tuurlijk, iedereen is bij ons altijd welkom. En als je schip wil zien, prima, je bent welkom. Maar ja, dit. Ik weet niet precies hoe ik het echt moet verwoorden, maar het was echt een beetje een inbreuk op je privacy of zo. Van, ja, dat mensen dan gewoon al weten dat je er ligt. Of ja, je gewoon echt in de gaten houden en berichtjes binnenkrijgen van zo, je hebt wel echt een lange dag vandaag gemaakt. Want je bent vanmorgen daar en daar vertrokken. En om 12 uur was je in die sluis. En ja, dat vind ik wel een beetje ver gaan soms. Dus ja, dat wilde ik sowieso eventjes kwijt. Dat we het heel erg leuk vinden als we gevolgd worden. En dat jullie ook het schip willen zien. En dat jullie foto's willen maken en zo. Maar ja, geef ons ook een beetje privé en een beetje privacy.
is vandaag woensdag. En zoals je in de vorige beelden hebt gezien, zijn wij het ruim aan het uitspuiten. En zoals je ook wel kan horen, dit doet een goede kennismaat, vriend van Klaas. Ik zal ook wel eventjes hieronder in de beschrijving linken hoe zijn bedrijf heet en hoe je contact met hem kan nemen. Voor als je schippers kijken en die denken, dat wil ik ook. Dan zal ik dat dus beneden hier beneden zetten. Zo. Ik heb hem eventjes al... Ik heb hem al eventjes aangekleed en opgemaakt. Het is nu 8:30. Ik ga eventjes achter de laptop zitten, mijn YouTube beantwoorden. Proberen om een blogartikel te schrijven en af te krijgen. Dan komen hun om koffie drinken om 10:00 ongeveer. En dan de auto staat aan de wal. En dan ga ik na de middag eten ga ik weg. Dan kan ik ook nog eventjes hier opruimen. En dan na het middag eten ga ik even weg. Dan ga ik even naar de stad. Ga ik even pakketjes wegbrengen en dingetjes halen. En dan ga ik weer terug aan boord. Auto weer aan boord. En dan eten koken. Dat is eigenlijk hoe mijn dag eruit ziet. Maar goed, ik ga jullie meenemen vandaag, heel de dag. Dus je gaat vandaag wel iets meer zien dan normaal. Ik zal ook wel eventjes, als het lukt, het ruim laten zien als die uitgespoten is. Want ze zijn er nu nog mee bezig. Maar misschien als het vanmiddag als ik weg ben, dat hij dan wel uitgespoten is. Maar dan vraag ik even aan Klaas of dat hij wil filmen met zijn telefoon. Dus ik hoop dat het lukt. Aangekomen, dus ik ga snel eventjes mijn boodschapjes doen en een visje halen, wat ik net al zei. Ik laat jullie lekker in de auto, want dan heb ik meer ruimte in mijn tas. Jullie zien mij zo weer.